Ik ken hem al sinds mijn jeugd. We deden alles samen. Ook het duiken, daar begonnen we ook samen mee. Hij maakte er later zijn beroep van. Ging bij een bergingsbedrijf werken. Wat is er gebeurd? 3 jaar geleden. Een schip had op de Noordzee een deel van zijn deklading verloren. Vaten met chemische stoffen. Hij was een van degenen die ze moest bergen. Ze zeiden dat het ongevaarlijk spul was. Wat zat erin? Uranium hexafluoride. Maar dat vertelden de heren niet. Welke heren? Van het staatsbedrijf. Hoge functionarissen hebben zich ermee bemoeid. Is het misgegaan? Een bedrijfsongelukje noemden ze dat later. Een van die vaten schijnt onder water te zijn opengebarsten. Ik ken hem niet meer terug. Zijn hele gezicht was misvormd. Bovendien bleek dat spul zo radioactief te zijn als de pest. Het deed iets aan zijn hersenen. Hij werd steeds vreemder. Ik zag het gebeuren. Ik kon niks doen. Hij begon zich terug te trekken en wilde met niemand meer iets te maken hebben. Voor mij was de lol eraf. Ik stopte ermee met het duiken. Ik kon het niet meer. Ik zocht hem nog af en toe op, probeerde hem te helpen. Een paar maanden geleden vroeg hij of hij me duikspullen kon lenen. Zelf had hij alles weggedaan. Ik heb toegestemd, vanzelfsprekend. Ik wilde dat hij gelukkig werd. Hij mocht alles van me gebruiken. Ik had geen idee wat mijn plan was. Wraak nemen op de maatschappij. Onschuldige mensen moesten worden afgeslacht. Ik wilde het niet geloven. Hij is ziek. Ontzettend ziek. We zijn er bijna. Daar zit hij, maar haast je niet. Hij zal nooit meer onderduiken.